Welkom. Hi. Goed dat je er bent. Hoi, bedankt. Je komt er welkom. Dit weekend was er in het Stadspark in Maastricht het zogeheten Food Truck Festival Trek. Een hippe variant op het Preuvenement. Dit festival, wat is eigenlijk de basis? Het idee dat iedereen op een wagen staat? Of is ook het idee daarachter een beetje het biologische, het alternatieve zou ik bijna zeggen? Ja, nou van alles een beetje. Dus je moet het eigenlijk zien als een festival eten en drinken, live muziek. En wat we eigenlijk combineren met een podium voor lokaal en regionaal talent. Dus mensen die uit Limburg kwamen konden zich opgeven. Het is eigenlijk het festival van meneer de burgemeester. Die heeft een strenge selectie gedaan omtrent zijn burgemeesterskamer. Waar we een podium hebben waar mensen dus kunnen laten zien wat ze heel goed kunnen. Of dat nou dichten is of schrijven of singer-songwriters. Die zullen allemaal hier optreden en die kunnen hun eerste stappen maken in de name of fame als het ware. Ja, dus u gaat eigenlijk over het culturele gedeelte. Ja, eigenlijk al het creatieve. En inderdaad het hoofdpodium. Dit jaar ook voor het eerst een openluchttheater erbij. En daar ook gewoon leuke kleine creatieve dingen aan. Mensen die eigenlijk laagdrempelig willen beginnen, maar wel kwalitatief echt supergoed zijn. En ook eigenlijk heel regionaal. Dus we proberen zoveel mogelijk dat talent eruit te pikken, zodat we een podium krijgen waar ook een hele grote schare mensen gewoon op afkomt. Dat bio, dat zat er vanaf het begin in, of dat hebben jullie meegepikt? Of? Ja, er zijn er veel die biologisch koken. Bijvoorbeeld al onze frisdranken zijn biologisch die wij schenken. Maar ja, kijk, er is een soort tendens gaande dat de mensen gewoon veel aandacht schenken aan eten, veel erover willen weten. Ik vertelde ook laatst tegen iemand, ja kijk, zoals 5 jaar geleden een kop koffie, ergens in de horeca als je die bestelde, dan kreeg je die toch echt met een drukje op de knop. En als je tegenwoordig een kop koffie ergens bestelt, dan merk je ook dat er veel aandacht aan besteed wordt. En het is ceremonie. Ook, ja, zeker. Ze kunnen het zo mooi maken als u zelf wil. Ja. Maar goed, je merkt gewoon dat mensen het fijn vinden om te weten waar het eten vandaan komt, wat voor soort eten het is. En als je dan ook nog op een hele leuke manier kan zien hoe het geprepareerd wordt, dan is dat natuurlijk fantastisch. En als jullie het Maastrichtse publiek hebben kunnen verleiden, dan komen jullie volgend jaar terug? Dat denk ik. Maar dat laten we echt van het Maastrichtse publiek afhalen. Dankjewel hoor. Laat het u smaken. Dank je vriendelijk. We gaan eens even kijken. Een culinaire verantwoorde kroket. Dus met eend en truffel. En een sausje. Ik proef een beetje truffel. Niet zo heel veel, maar toch een beetje. I didn't know what to do with it. Ja. Het is meer dan een gewone kroket, dat is waar. Ja, proficiat. Het is een echte bruiloft of een onderdeel van het theater? Het is echt. Nee, het is Jullie zijn echt We getrouwd? zijn echt net getrouwd. Proficiat. Ja, bedankt. Dankjewel. Het is een compleet gerecht. En u krijgt dit krijgt u lekker te eten. Nou, dat is lekker. Ja? Complimenten. Dat is goed. En hier kennen ze tot nu toe alleen het Preuvenement, ken je dat? Ja, een beetje, maar ja, jullie kennen het allemaal meer, want toch? Ja, dat kennen jullie wel. Dat kennen we wel, ja. Ja, dit is heel anders. Hè? Ja, dit is Dikke hip. dit is wat hipper. Dit lijkt een glas, maar is plastic. Drinkt toch heel apart. En de wijn is ook nog goed.
Zo, en dit is het dessert voor vandaag. Een biologische suikerspin. Daar gaan we.